Eerder kwamen de klachten door oerlest van Polen. Die wennen op het park om in Friesland ontwerp wienen. En dus ondernam de gemeente stappen. Want permanente of langdurige bewenning is net tastien. Barrediel kregen een dwangsom-opleiding. Om onder die boete uit te komen is de eigenaar van het park dochs maar akkoord gaan met de regeljouwing. Maar daardoor is het park nou boeten het seizoen om haast leeg en het scheelt een soort inkomsten. En dus moet er op een andere manier hier dus voen worden voor de huisjes. Dus we willen in de richting van een soort wellnesscentrum met sauna en al dat soort gelegenheden erbij. Dat betekent als dat er is, dat we dan ook in de winter veel mensen naar het park kunnen krijgen. En met name de Duitsers, want die zijn daar nogal erg op gefixeerd. Een van de loekers moet het zuivere zoute water worden dat je erop pompt wordt. De gemeente is blij dat er nou een afspraak is met Postma. En nevens haar kunnen de Polen prima in een oorsonderdak vinden. Nou, als je wat betreft tijdelijke werknemers hebben wij een overeenkomst. Ik ben een convenant trouwens, maar de wenningcorporaties in onze regio, dat is een overeenkomst tussen meerdere gemeenten en de corporaties. En die zullen zorgen voor huisvesting. Dus de mogelijkheden zijn er wel.